Wij zijn Portie Gemengd en we spelen Paars is mijn lievelingskleur. Woe! En kan er iemand mij vertellen in 3 woorden waarover het gaat? Het gaat in 1. In 1 mag ook. Pesten. En is dat een onderwerp dat dicht bij jullie zelf ligt? Ja, denk ik. Ja, maar ja, iedereen heeft toch al in aanraking gekomen met pesten, denk ik. Het decor, de pluimen dat je ziet, gaat over pek en veren. En Niels zal de schors uitleggen. De schors is gewoon één mooi geheel die al die pluimen samen verbindt. En ja, het is gewoon berchic. En wat bedoel je met pek en veren? Adelore zal het uitleggen. Nee. Omdat er een pekorde is en er is altijd 1 kip in de groep die wordt gepest en dat symboliseert de pluimen. Spreken jullie in het plat West-Vlaams tijdens jullie voorstelling? Nee, dat is althans niet onze bedoeling, maar het kan wel zijn dat er af en toe een woordje insluipt waarvan jullie denken, huh? Maar ga je er nu dat je hier in Gent staat meer op letten? Goh, niet echt, denk ik. Wel een beetje, maar ja, sowieso praat ik niet zo West-Vlaams als de rest van de groep. Dus ja, ik denk dat ik mijn normale taal ga behouden. En je hebt me dat dan? Ze belde aan. Ze had een cadeautje bij. Er zat een pluik in. Zeg, wat is dat? En vertel nog eens, hoe zijn jullie regisseuses? Super tof. Maar ze kunnen ook echt bitches zijn. Ja. Is het moeilijk om een stuk als dit te hernemen? Voor mij persoonlijk wel, omdat de rest van de groep intussen al schoolvoorstellingen heeft kunnen spelen en eigenlijk nooit echt uit de rol is geweest, denk ik. En van mij is het al geleden van toen in mei, toen we voorstellingen hadden. Dus ja, Hanne, onze regisseur, een van onze regisseurs, had mijn rol overgenomen. Oké, zijn we begonnen waarschijnlijk al keilang.